Waar gaan jou heen? Ja, we gaan nu even naar de manege. Daar heb ik vanmiddag een uurke les. Als je net huid maar nog zoals van deze dames, ja? Als ze er alle binnen te meesten. Lekker hinnen buigen. Werken vol te sluiten. Buiten teugel, buiten been. Stelling naar links horen. Buiten teugel bij, net te snel. Wat voor les binnen we hier nou? Dit is een les van vandaag, kerstprecies. 50 of 60 plusjes haast. En we hebben elke tijdje les van 20 jaar draaien. Het gaat winters en zomers altijd terug. En we hebben 3 weken vakantie in de vakantietijd. Zo. En even een brutale vraag, wat is de gemiddelde leeftijd? Nou, zal ik het eens zeggen? Ik denk wel haar 70, ja, misschien 68. En, maar het gaat alle lessen voor super, ja. Er gebeurt eigenlijk nooit wat. Nou, nee, want je wordt er ook niet meer oud als zo oud bent, hè? Nee, ik zou zeggen, dit hoor je nog wel vertrouwd? Ja, we hadden even vertrouwde hinders. Ja, dus ik denk, nee, dat is wel vertrouwd. Maar ja, dan hinder kan ik wel stroffen, dus dan kies er even zo goed houden. En dan weer opvangen. Voor de wending weer opvangen. Braaf. Goed zo, kom maar. Ja, nee. Nou, denk er maar aan. Hé, kom op. Oh, dit is een mooie demonstratie, hè? Dat jullie ook net heel goed. Ja, dit is een plezierritje. Dat zal ik nu weer gaan. Hé, Vet je Dirkje! Goed zo. Hey. Jongen. Nou, dit is wel eigenlijk de show, ja? Jongen. Nou, heeft het met plezier? Goed zo. Braaf. Nou, dat wordt net weer. Dat ging beter dan de eerste poging. Ja, maar dat vindt er maar een keer leuk. Wat dacht je? Ik zal even snel laten wat ik kan. Nou, ik het net, maar hij dacht ik. Hoe lang ga je nou maar terug? Nou, dat weet ik net, totdat ik het ken. En dat het hinder het volgen had. Nou, die wordt steeds enthousiaster door die waterbak heim wel van denk. Hoe raarder, hoe mooier. Maar verder is nee. Als het een beetje normaal is, ik beloof een beetje zoen en het hinder, dan gaan we terug. Deze traditie die hou je hem nog wel even niet staan. Ja, dat wel. Dat teken je voor machinaal, ja? Ja. Nou, maar we takken hier mijn werk even zien. Ja, kom maar even daar. Ik hoop dat we al hier naar binnen. Dan een goed teken. He? Go slow. Voor hen, de meesten zijn, dan wennen ze in paradies. Ik zie ja daar helemaal gelijk aan. Maar alleen nog Eva, die ontbreekt er. Snap je? Ja. Hey, die vrouw die ontbreekt er, Eva. Maar en hoe kent het dan? Ja, dat zal ik je gauw vertellen. Ik heb wel verkeering gehad. Die ene weer te stil en die oren dacht, daar zit net droeg brei in. Omdat ik mijn liefst bedroken hier, maar ik het zien kan, maar als vrijgezel kon je het lang redden. En hoe kan ik wel in krijgen? Via internet
een pootje zo, maar dan best er meer mooi verlegen als onverlegen. Dus dat mag maar net? Dat tot de wet. En ik ben hier met tevredenheid. Dat wil ik wel leeuwen. Ja, ik heb altijd mijn werk hanteren. En dan geniet ik van de rest, van de vogels en van de meisjes. Maar ik sta al eens grond in te huis. Oké. Want de winters worden wat te lang. Ik doe altijd mijn eigen werk nog. Flint hier en nu boeren, mijn boeren met te dienen. Ik doe de tuin nog wat. Maar op lijst dan wordt het minder. Dan zie je veel het aankomt. En de winters is het wat eenzaam. En dan ben je altijd afhankelijk van de oor. Komt het dan wel goed met jou? Nou ja, daar kunnen we net doorheen zitten. Nee? Daar zit ik net doorheen. Nee, daar zit ik net doorheen.